Ik sta in Dokkum en ik ben onderwijs naar Silla en Max. Silla hier is een berichtje gestuurd, want ze hebben een moeilijke periode gehad. Ze waren nou krap om een uur hier in Dokkum, maar moeten 31 januari alweer uit hun huis. Het huis is namelijk net meer leefbaar. Maar ze hebben er niet huis, dus het is een hele stressvolle periode. Ik ben de financiën net echt geweldig op het moment, dus ze hebben net echt crisis vieren kennen. Dus ik heb een heel mooi grut pakket voor hun, zodat ze toch nog een beetje in de crisissfeer komen kennen. Oh, er zijn in ieder geval bandjes dus. Dus er is vast iemand die er door hier een kenmerkje. Hi! Hallo! Hi. Hi! Oh, dit is Silla, denk ik. Ja? Ja, kom erbij. Hi. Doe hier is dus een berichtje stuurd. Ja, klopt. Kom eens even een beetje naar voren, want dan kunnen we die wat beter zien. Ja, vertel. Wat voor berichtje wie dat? Nou, het was een berichtje voor mijn vriend en voor mijn kinderen. Dat, nou ja, we hebben een behoorlijk moeilijke tijd en we moeten weer verhuizen na, nou ja, 2 keer verhuizen in een jaar tijd. En ik vond dat zij wel een cadeautje verdiende. Is vriend Max, is die ook aanwezig? Ja, maar hij wil eigenlijk niet voor de camera. Dan David zei, oh shit, hij staat al lieve poes, nou wat leuk, hi! Want ja, de shirts het misschien wel. Ik heb een heel groot pakket bij me. Ja, ik zie het. Ja, Die maak ik overhandig, jongen. nou, super fijn, super lief. Dat is voor jullie. Sure, want dan hij, ja, pak hem maar even om, want hij is best weer. Ja, sure, alsjeblieft. Nou, dankjewel. Dan krijg je hem toch nog een beetje wat kerstgevoel. Ja, zeker. Nou, dankjewel. Heel fijn. Ja, het is ook voor jou. Het is leuk. Wat zeg je dan? Dankjewel. Ja.